225 km actieradius, 65 pk maximaal, 1004 liter bagage. Ja, ik weet het wel, een loopje. Ja. Een complete autotest in één enkele opname. Dat is de uitdaging waarvoor we onszelf deze video gaan stellen. En het past ook wel bij de auto waar het dit geval om draait. Dit is de vernieuwde Dacia Spring, de goedkoopste elektrische auto op de Nederlandse markt. Hij kost minimaal €18.950 of €310 in de maand wanneer je liever kiest voor private lease. En het kan zelfs nog goedkoper, want de Nederlandse overheid stimuleert de aanschaf van nieuwe elektrische auto's. En als er nog genoeg geld in de pot zit, krijg je hupsakee €2.950 van vader de staat. Dan heb je dus over een aanschaf van 16 mil en daarmee is de Dacia voordeliger dan de tot nu toe voordeligste auto op de Nederlandse markt. Een benzineauto, de Mitsubishi Space Star. Ja, nou weet ik wel, als je in de markt bent voor een nieuwe elektrische auto, een kleine elektrische auto, ja, dan denk je natuurlijk eerder aan een Fiat 500e of die kekke Renault 5 waar we laatst een video van op dit kanaal lieten zien. Maar ja, dan heb je het wel over minimaal €29.000 voor die Fiat en op dit moment zelfs €33.000 voor de Renault. En dat moet je maar net hebben liggen. Met de videoplanning van de ANWB gaat het eigenlijk net zo. Het einde van het jaar komt eraan, de bodem van de videopot komt in zicht. Maar met wat slimme kunstgrepen weten we toch een video uit deze spring te peuren. Bijvoorbeeld omdat ik naar de Kop van Noord-Holland ben gereden, waar cameraman Arno woont. En omdat we deze video in één opname maken, heeft hij veel minder montagewerk en dat resulteert dan hopelijk weer in een veel lagere factuur voor mij. De vernieuwde Dacia Spring kost 19 mil. Dat is niet de uitvoering die we hier hebben staan. Dat zal je wellicht niet verbazen, maar die uitvoering die dus 19 mil kost, die ziet er zo uit. We draaien hem even rond in de Dacia configurator en je ziet gewoon deurgrepen in de carrosseriekleur. En als ik je dan vertel dat er standaard airconditioning op zit, cruise control, parkeersensoren en dat je precies dezelfde batterijgrootte hebt als op dit topmodel, namelijk 26,8 kWh aan accucellen, dan is dat helemaal geen slechte deal. Nou, vooruit. De instapper die heeft een 45 pk sterke elektromotor. Deze Extreme uitvoering heeft 65 trappelende paardjes onder de motorkap. Maar of je nou veel of weinig geld stuk slaat op je spring, laden kan altijd maar met één fase, 7 kW. Daar kun je wat aan doen, moet je uit de optielijst de DC-laadmogelijkheid aanvinken. Dan kun je naar een snellaadpaal en daar laat de auto met 30 kW. Dat is natuurlijk niet heel veel, maar het is nog altijd veel meer dan 7 kilowatt. Die Extreme uitvoering, zoals die hier staat, die heeft wat extra spullen aan boord. Hè? Elektrische ramen rondom, er zit een fraai digitaal aanraakscherm op de middenconsole met draadloze Apple CarPlay. Als je dan kijkt naar de auto zoals die hier staat, met nog wat extra's erop en aan, dan heb je het over een auto van €22.000. En ik zou zeggen, maak daar €22.500 van, want dan kun je ook nog uit de accessoiresfolder de optionele frunk aanvinken, waarover later meer. Ik wil jullie eerst even de kofferbak laten zien. Dus Arno, kom er even dichterbij. Ja, dit is helaas bij het oude gebleven. Alles is nieuw aan deze spring, behalve het dak na. Je zou bijna kunnen zeggen, het is een compleet nieuwe modelgeneratie, maar het is toch echt een facelift. Van buiten en van binnen, compleet andere auto. Maar dit knopje, dat is bij het oude gebleven. Zo'n IEL knopje op de kofferklep, waardoor je zeker weet dat als het nat en vies is buiten, dat jij ook vieze handen hebt. Maar doe je die klep open, dan heb je minimaal 308 liter bagageruimte en maximaal 1004 liter wanneer je de rugleuning van de achterbank neerklapt. Dat zal ik even doen. Dat gaat namelijk in één stuk. En je ziet het al. Er ontstaat dan geen vlakke laadvloer. Dat komt omdat de spring niet leverbaar is met een variabele bagagebodem. En dan valt dus ook meteen op dat de auto best een tildrempeltje heeft. Arno, ik wil nou graag even laten zien hoe ik op de achterbank zit. Doe je zelf de deur open? Ja. Oké. Okay. Nou, klep dicht. Deur open. Rugleuning terug op zijn plaats. Weet je wat het is met auto's als deze? Als journalist ga je al gauw in de verdediging over dingen die minder zijn. Omdat je zegt, ja,
Hij is niet zo groot, de spring is 3,70 meter lang of hij is niet zo duur. Laten we het waardeoordeel nou even bewaren tot het einde van deze video. Maar wat natuurlijk wel opvalt is zo'n rugleuning uit één stuk. Dat lijkt niet zo'n probleem tot je bedenkt dat wanneer jij met je kind naar een Zweeds woonwarenhuis gaat en je besluit daar in een impuls een ladekast te kopen, je vervolgens zou moeten kiezen of de ladekast mee naar huis gaat of je zoon of dochter. Nou, dit zal ook geen verrassing zijn. Lange volwassenen hebben hier natuurlijk bitter weinig te zoeken. Sowieso is het al oppassen geblazen bij het instappen, want de daklijn loopt af naar beneden. En je ziet het, ik zit shockingklem, zowel met mijn benen als met mijn hoofd. De achterbank is eigenlijk alleen bedoeld voor kinderen. En dan wel twee kinderen, want er zitten maar twee gordelsluitingen achterin. Je kan dus wel een vriendje of vriendinnetje meenemen, maar het mag niet. Ik weet trouwens niet hoe blij de kinderen zullen zijn op de achterbank, want zoals je kan zien, er is geen middentunnel, betekent dus ook geen stroompunten en geen eigen ventilatiemogelijkheden. Dat is een behoorlijk contrast met hoe het er voorin aan toe gaat. Loop je even mee? Want Dacia heeft niet alleen aan de buitenzijde van de spring behoorlijk huis gehouden, maar ook aan de binnenkant. Voortaan heb je een digitaal instrumentarium en je hebt een tweekleurig interieur. Maakt niet uit welke uitvoering je kiest. Dit soort leuke accenten. Nou goed, dit is natuurlijk de Extreme trim. Dat betekent dat ik dat mooie schermpje heb. Maar wat ik dan weer jammer vind, wat heb ik nou niet? Een bekerhouder. Ik reed vanochtend naar het altijd gezellige Schagen met een kop thee en die kan ik vervolgens nergens kwijt. Ja, aflegruimte genoeg, maar geen bekerhouder. Daarvoor moet je uit de accessoirefolder een soort van opklikbakjes kopen. Die kun je dan bijvoorbeeld hier aan vastmaken. Dan kun je bijvoorbeeld kiezen voor een bekerhouder of een lampje. En dat staat eigenlijk in schril contrast met wat ik net probeerde te vertellen. Het is hier namelijk niet meer zo budget als het was. Maar het feit dat je dus geen bekerhouder hebt is dan wel weer erg schraal. Maar goed, al die kleuraccenten maken wel dat het een stuk leuker en rijker aandoet. Neem niet weg dat het nog steeds erg knus is van binnen. Ik zit met mijn linkerschouder stijf tegen de B-stijl en de gebruikte materialen zijn onverminderd van knalhard plastic. Wat ook niet veranderd is, is de raambediening in het midden. Voor mij is dat niet zo'n probleem. Ik heb een vijfdeur Panda van de eerste generatie waarop er vijf portieren leverbaar waren. Dus ik ben wel gewend dat ik hier mijn raam open moet doen. Maar je moet ze de kost geven die hier gaan zitten prikken. In de hoop dan een kaartje te kunnen trekken in de parkeergarage. Waar ik wel heel blij van word, is het feit dat het stuur van de spring voortaan in hoogte verstelbaar is. Dat betekent dat je veel beter een goede zitpositie kunt vinden. Dat gezegd hebbende, kijk even naar mijn knie en naar deze contactsleutel, want de spring heeft nog een ouderwetse sleutel. Die zitten heel dicht bij elkaar en dat is een soort constante herinnering aan het feit dat Dacia, niet het beste jongetje van de klas is wat het de botsproefveiligheid aangaat. Nou weet ik wel, dat draait niet alleen maar om de kooiconstructie, gaat ook om de aanvullende veiligheidsuitrusting. En dat hebben de Roemenen in hun oren geknoopt, want je kan op de spring veel meer aanvullende hulpsystemen krijgen dan voorheen. Cruise control bijvoorbeeld. En wat je ook hebt, is deze handige knop. Daar druk je twee keer op en dan kun je de door jou voorgeprogrammeerde hulpsystemen waarvan je niet zo gediend bent van de werking, ik noem de door Brussel opgelegde snelheidswaarschuwing, eenvoudig uitschakelen. Het systeem moet elke rit opnieuw aan, dat is nu eenmaal voorgeschreven. Maar door dus twee keer die knop in te drukken, ben je daar vanaf en is het eigenlijk een handeling van niks. Ik ga een andere camera aanzetten, want ja, een rijtest is natuurlijk niet compleet zonder dat we ook daadwerkelijk gaan rijden. Maar gezien de uitdaging die we onszelf hebben gesteld, eens even kijken, blijft Arno op één plek en pakken we op deze camera door. Ik zou zeggen, abonneer je vooral op ons kanaal om te zien hoe wij doorgaans autovideo's maken. Dan pakken we toch iets meer uit. Maar laat ook vooral weten wanneer je dit eigenlijk wel een hele leuke manier van werken vindt. Dat kun je dan in de comments achterlaten.
Ik maak me ondertussen klaar om een stukje te gaan rijden. Cameraman Arno heeft het geluid achterin gelegd, zodat jullie mij gewoon kunnen blijven verstaan. En het eerste wat opvalt wanneer je met de Spring wil gaan rijden, is het feit dat er een letter bij is gekomen op de transmissie. Daar staat voortaan niet meer alleen een D van drive, ook een B van brake. En dat betekent dat je kunt regenereren met de Spring. Niet tot stilstand, het is geen one pedal drive, maar alle beetjes helpen bij een batterij van 26,8 kWh. De topsnelheid van de Dacia is 125 kilometer. Laten we erop houden dat dat natuurlijk ook een manier is om op je vaste lasten te besparen. Want je moet wel heel erg je best doen om een verkeersovertreding met deze auto te maken. Maar die maandlasten die zijn vooral zo laag vanwege het leeggewicht van de Spring. Deze Extreme uitvoering weegt slechts 1049 kilo. En zou je kiezen voor het instappertje, dan heb je het over 1026 kilo geloof ik. Hoe dan ook, dat is echt heel weinig voor een volledig elektrische auto. En je hoeft dan dus ook niet zo bang te zijn wanneer er straks gewoon wegenbelasting over EV's wordt geheven. Dat gaat jou de kop niet kosten. Dat lage gewicht helpt natuurlijk ook bij die ja, toch wat timide elektromotor. 45 of 65 pk, het is in allebei de gevallen niet veel. Maar omdat de Spring zo weinig weegt, is het vlot genoeg. Je trekt nog steeds wit weg hoor, als ik je de stoplichtsprinttijd noem. 13,7 seconden van 0 naar 100 voor dit topmodel. En in het geval van het instappertje heb je het zelfs al bijna over 20 tellen. Maar de tussenacceleraties die verlopen vlot genoeg. Je zit althans niet met samengeknepen billen wanneer je op de snelweg een vrachtauto inhaalt. De besturing van de Spring is licht, de veerwegen zijn lang. Dat is ideaal voor in de stad. Op de snelweg minder fijn. Je moet best wel vaak corrigeren in je stuur. En wat ook opvalt is dat hoe harder je rijdt, hoe meer geluiden je hoort. Van de banden, van de wind. Het mag dan een elektrische auto zijn, maar stil, nee, dat is de Dacia niet. Die batterij, hè, daar had ik het eerder al over. 26,8 kWh. Volgens de folder is de Spring daarmee goed voor een rijbereik van 225 kilometer. En ik heb goed nieuws, want dat lijkt in de praktijk ook daadwerkelijk haalbaar. Het is 16 graden buiten op het moment dat we deze video schieten. Ik ben naar de kop van Noord-Holland gereden. En ik heb een gemiddeld praktijkverbruik van 13,1 kWh per 100 kilometer. Nou ja, dan kom je, als je dat doorrekent, inderdaad boven de 200 kilometer uit bij dagelijks gebruik. Die is wel een belangrijke maar. De accu's van de Spring zijn namelijk niet vloeistof gekoeld. Als het straks weer kouder wordt, dan gaat de auto er dus moeite mee hebben om die batterijen op bedrijfstemperatuur te houden. En dat zou zomaar eens kunnen betekenen dat je verbruik, of niet zozeer je verbruik, maar dat je rijbereik een stuk gaat tegenvallen. Ik denk dat er zomaar 50 tot 75 kilometer verdwijnt. En dan moet je dus wel zorgen dat je je woon-werkkilometers kan maken met een range van 150 kilometer. We zijn weer terug bij cameraman Arno. Die gaat nu zijn geluid weer omhangen. Ik doe de deur even open, dan kan die erbij. Wat opvalt is als je de auto uit wil zetten, dat je dan de bak in N moet zetten en dan nog ouderwets de handrem aan moet trekken. Heb je weer geluid, Lingelak? Ja. Mooi zo. Oh, mijn veter is los. Nou, dat komt mooi uit. En dan kan ik jullie aandacht even leggen bij de wielen van de Dacia Spring. Het is je misschien niet direct opgevallen. Maar deze auto heeft geen licht metaal, maar wieldoppen. Ook op de Extreme uitvoering. Nou ja, als het je niet opvalt, heeft Dacia zijn werk goed gedaan. En er komt nog eens bij dat het natuurlijk heel handig is bij een eventuele parkeerschade. Want bij licht metaal loopt dat meteen in de papieren. En zo'n wieldop, die klik je eraf en die vervang je. En klaar. Ik wil jullie nog even twee dingen laten zien. De laadopening, die zit bij de Dacia vooraan. Je hebt uitgesproken voor- en tegenstanders, hè, wat het de laadpoort aangaat. Het is natuurlijk makkelijk, want je parkeert altijd zo dichtbij mogelijk bij de laadpaal. Maar je moet altijd achterwaarts je parkeerplek verlaten. En dat is natuurlijk wel weer riskant. Weet je wat nou zo leuk is? Dit is dus de goedkoopste elektrische auto op de Nederlandse markt. Maar deze Extreme uitvoering, en die komt met alles op en aan op
22.500 euro. Die kan dus stroom terugleveren aan andere elektrische apparaten. Dus je kunt gewoon je terraswarmer of je elektrische fiets opladen met stroom uit het batterijpakket van de Spring. Ik had het eerder deze video al over de optionele Frunk. Kom even kijken. Dit is een vertrouwd beeld. Er zijn zat elektrische auto's met een motor voorin waarbij je een hoop loze ruimte aantreft. Maar Dacia heeft bedacht, daar kunnen we wat mee. En dus kun je uit de accessoirefolder een soort rubber bak bestellen met 35 liter inhoud. Dat is dus een serieuze maat. En daar kun je dan je laadkabel in gooien die nu nog achterin tussen je bagage lag. Dat is hier wellicht opgevallen toen we eerder de kofferbak demonstreerden. Dat brengt ons bij het einde van deze rijtest in één opname. Ja, je hebt misschien wat beauties gemist, een achtergrondmuziekje en we hebben de inhoud een beetje moeten comprimeren. Maar ik durf te stellen dat je na het zien van deze video nog steeds precies weet wat de sterke en de minder sterke punten van de vernieuwde Spring zijn. Wat lever je nou heel veel in wanneer je die Fiat 500 of Renault 5 laat staan en je gaat voor het verstandige alternatief? Ik denk van niet. Sowieso niet wat het uiterlijk aangaat. Toegegeven, smaken verschillen, maar de auto is er wat mij betreft aanzienlijk op vooruit gegaan door deze opfrisbeurt. De uitrusting is rijker geworden. Het prijsniveau is gelijk gebleven of zelfs iets naar beneden gegaan in het geval van de voordeligste uitvoering. En ja, die batterij, die is niet groot. 26,8 kWh, 225 kilometer, maar als de weersomstandigheden het toelaten, dan haal je dat dus ook daadwerkelijk. En laten we wel wezen, de meeste mensen rijden geen 225 kilometer op één dag. Daarmee is die trage laadsnelheid ook niet zo'n groot probleem. En het vermogen al helemaal niet, want hij weegt dus heel weinig. Dus je kunt nog steeds prima meekomen met het verkeer. Waar lever je dan wel op in vergelijking met een 500 of een 5? Ja, dat is toch wel het algehele comfort. Al is het maar omdat je in de Fiat en de Renault niet direct met de B-stijl tegen je lijf zit. En sowieso zit er ook iets meer finesse in het veercomfort en heb je natuurlijk een stillere rijbeleving dan in deze Dacia. Maar goed, 3 jaar of 100.000 kilometer garantie op de complete auto. 8 jaar of 120.000 kilometer garantie op de benodigde batterijen. Onder de streep is deze Spring gewoon een ijzersterke aanbieding. Tenzij je het woordje nieuw uit je zoekopdracht haalt. Want dat wil ik er wel bij gezegd hebben. Voor 19.000 euro koop je tweedehands al een MG ZS EV of een Hyundai Kona. Dat zijn natuurlijk grotere auto's met een grotere accu. En daar kun je dus ook verder mee komen op een ladingstroom. Bovendien hebben ze allebei een vloeistofgekoeld batterijpakket. En daarmee heb je dus ook minder last van de winter. Maar goed, is eigenlijk een ander verhaal. Dit is natuurlijk een producttest van deze nieuwe Spring. Hoewel ik me kan voorstellen dat jij thuis wel zo denkt. Dat je dit ziet en denkt, ja, maar ik kan daar ook een goede gebruikte EV van kopen. Of misschien denk je wel, nou, als ik die Dacia moet rijden, dan spaar ik liever nog even door voor zo'n 500 of voor een 5. Of misschien ben je het wel met me eens en vind je dit gewoon een hele sympathieke auto. Ik lees het graag in de reacties onder deze video. Volgende week op dit kanaal een video over een hele andere kleine elektrische auto, de Hyundai Inster. Collega Wisse heeft daarmee gereden en gaat jullie precies vertellen hoe die Koreanen dat dan weer aanpakken. Ik ga cameraman Arno een high five geven. Bam! Een autotest in één take. Wij hebben het gedaan. Jongens, tot de volgende. Hoi!